Moet er wel even stoer zien. Oh. Momentje. Goeiedag. Goeiedag. Je zit al een keer in geweest, hè? Nou, Maar ja. misschien moet je de opname even nu starten, want je kunt van Juf in het groen, hè? Ja. Dat dacht ik al. Ja. De overbuurvrouw heeft dat verteld, ja. Ja, kijk. Annie. Zeker. Wie is me de geren? Leuk. Ja, goed. Ja? Ik neem aan, dat sticht dan Joey best, of niet? Ja. Ik hoorde een jong wat de raam beplakken. Weet je nog? Ja, ja. Och, verrek. Ja, het Waar staat dit adres ja, ook? dat is dit adres, ja. Klopt. Klopt, ja. Wie is er met dich? Ja, goed. Jawel, goed. Maar waar zien al die aanplaksels gebleven? Ja, daar ben ik met gestopt uiteindelijk. Heeft toch geen zin. Oké. Mensen hebben een eigen paard, hè. En dat heeft dan even hun team nodig. Ik heb er wel heel veel goede reacties op gekregen. Oké. En ook met trucwerkende kracht. Oh, dat moest je me eens uitleggen. Mensen verklaarden me voor gek. Met wat ze lozen op het scherm. Ja, wat stond er onder andere? Ja, mogen je dat allemaal zeggen? De media. Ja, de fake media en dat de coronapandemie niet echt wordt en allemaal die dingen. Ja. Maar goed, er zijn er mensen geweest die hebben me uitgelachen toen der tijd, maar die zijn 1,5 jaar later wel aan de deur gekomen en hebben gezegd, er zit toch wel geen in wat ze toen aan het verkondigen was. Dus zodoende heb ik ook wel positieve reacties teruggekregen. Oké. Ja. Want, nu we het dan toch over corona hebben, nou is er weer corona in het tourpeloton. Is dat zo? Ja. Ja, Allemaal van die wielrenners die naar huis toe gaan omdat ze corona hebben. ik geloof er helemaal niks van. Nee? Nee. Waarom Hoe zien ze- is die griep her eigenlijk? Waarom is in het jaar 2020 dat de pandemie uitbrook ook griepcijfers 0 en iedereen heeft corona in één keer? En long covid? Ja, ik gok dat het gaat te maken heeft met straling. Met straling? Straling. Ja. Maar hoe gaat dadelijk dit weer over mij? Maar je kunt veel meer vrouwen, denk je. Ja, zit je getrouwd dan? Nou, we hebben onze ceremonie gehad. Niet voor het stadhuis. Nee. Want dan geeft ze Oké. een contract aan met een derde partij. Oké, ja. Oh, ja? Ja. Oh. En wat voor ceremonie heb je gehad dan? Het komt in de buurt van een Keltische ceremonie. Handvasten noemen ze dat. Oké. Ah. En wat doet ze dan met handvasten? Dus spreken ze een aantal geloftes naar elkaar uit. Ja. Noem er zijn. Ja, heel simpel is. Een voor- en tegenspoed natuurlijk. Oké. Maar Maar ze is er niet. jawel, ze is er wel. Oh, ze is er al. Jawel. Maar Maar? ik zei nog, ze staan aan de deur voor dicht. Maar het overrompelde haar een beetje. Dus, maar zal ik haar even roepen anders? Ja. Ja? Ga ik tegen die vrouw even masseren? Nee, die komt eraan. Oh, die komt eraan. Oké. De juf in het groen. Ja, ik wil nog wel eens een gezicht vergeten. Het is ook alweer even geleden. Maar ik was natuurlijk ook wel een beetje het bos ingestuurd, omdat het totale gevel anders is. Kom maar. Hi. Juf in het groen! Juf in het groen. Ik zeg net, Hi. ik kom, hoi. Hi! Ik zeg net, ik kom niet naar de deur, maar hij zei het eerst wel. Hoi. Hallo Carolien. Hi. Hi. Er staat het begin van een bloeiende samenwerking tussen mens en natuur. Klopt. Dat is de juf in het groen. Dat is de juf in En het groen. toen we bij Hanny waren, hadden we Dikkel op de kool, maar toen leek Met de andere auto met de bloemen. Dat waren we toen. de andere auto met de bloemen. Nou, Hanny had een auto staan met heel veel bloemen. Klopt. Ja. Maar toen hadden we deze auto al gezien. Oh, En toen dachten we, ja, die auto, daar moet toch ook een verhaal aan vastzitten. ja, dat is een heel verhaal aan vast. Dan vertel. Daar ging ik al heel lang in. Nee, dat is van mijn mam geweest. En dat is al 15, 16 jaar het autootje in de rondkoets. Maar de kind zit eraan zien. Dus hij gaat altijd met naar de wei. Met de huun, met de paard. Dus, maar ja, juf in het groen, dat is mijn bedrijf. Mijn bedrijfsnaam. Oké, maar wat uit een juf in het groen in dit geval? Nou, letterlijk juf in het groen. Ik ben vanuit onderwijs gekomen en ik heb het klaslokaal verlaten en ik ben het weiland ingegaan om daar les te geven over wat is eetbaar, wat is niet eetbaar. En dan echt specifiek voor de paard. Dus welke bloemen, planten, struiken, bomen, alles. Dus die gifs
peerdenbezitters les over wat kind ook peert het beste eten en wat niet. Ja, klopt. Maar weten die peerden dat niet al? Nou ja, dat denkt iedereen, maar het gaat toch nog wel eens mis. Ja? Dermate mis dat er ook echt wel peertjes dood blijven. En gaandeweg heb ik de wei ben ik daarop gaan inrichten om te kijken van in hoeverre weten de peerden dan daadwerkelijk wel of niet. Nou, de gedomesticeerde peerd hebben gewoon en dat op zich niet meer dat wat ze van nature metkrijgen van de moeder, van de tante, van de kudde. Hebben ook niet de kilometers die ze in de natuur afleggen. Dus het is een heel beperkt stukje land hoe we ze haaien. En dan verwachten we wel dat ze het zelf weten. Maar ze hebben helemaal niet het stukje opgroeien gehad zoals ze dat van nature horen te hebben. Dus wat grappig. veel weten van nature eigenlijk ook wat we moeten eten. En dat is niet dat we dat dan ook maar allemaal doen. Maar we hebben ook de kebabzaak om de hoek en gewoon dan toch liever dat eten. Weet je? Dus ja. Het is van nature, weten ze dat wel. Maar zijn ze ook grootgebracht met die kennis, hebben ze ook de mogelijkheden om daarna te handelen. En zo ben ik het weiland anders gaan inrichten, ben ik het anders gaan aanplanten van wat kinderen ze dan eten. En dan zorg ik dus dat de omgeving voor haar zo is dat ze ook dat kunnen doen wat ze van nature doen. Dus ze lopen van nature continu rond, zijn aan het zoeken. Maar het is aan mij wel om te zorgen dat wat er staat voor haar ook veilig is. En om het rondje te lopen en te zeggen, dit hol ik goed, want dat is niet veilig. Dus zo ben ik dat gaan doen en zo ben ik inderdaad andere paardeneigenaren ook gewoon metnemen van, er is veel meer. Dus heb ik dan eigenlijk mensen en dier in die klasje zitten? Ja. Nou ja, mijn eigen paard zien mijn collega's, zeg maar. De jongste vinden het ook altijd helemaal fantastisch. Dat is een klein mini-ponnetje. En zodra dat er mensen zijn, dan staat er eigenlijk overal klaar. Alles wat we plukken en wat geproefd moet worden, dat ga je demonstreren wie dat wordt. Maar nee, dus eigenlijk is die dwergponnetje is eigenlijk die proefkonijntje ook? Nee, we doen er niet met experimenteren. Ik weet wel wat ik hem geef natuurlijk, Okay. maar hij vindt het gewoon leuk. Hij vindt de aandacht heel erg leuk. Ja. En, het is... Oh, ik heb het voorbij. Nee, het is inderdaad... maar het is ook een stukje online, want natuurlijk wie alles on hold waren, is het lastig om mensen in de wei te ontvangen. En ben ik het vooral online gaan doen. Foto's maken van alles wat je tegenkwam, uitleg geven over wie herkent ze. Wie herkent ze de planten, wie herkent ze de giftige... uit de buurt? Geen idee wie het is. Okay. Geen idee. Echt wel. Maar toen zijn we dat dus, of ben ik dat anders gewoon vormgeven, omdat het, dat is van hem. Omdat het dan nog meer mensen kost bereiken. En gaandeweg kwam ik er eigenlijk achter dat er heel weinig informatie beschikbaar wordt. En zijn we op dit moment bezig met de ontwikkeling van een app. Dus ik weet niet of je de app kent, hoe met je planten kunt scannen. En die dan zei, dat is die en die plant. Ja. Dat zien we dus nu, ben ik met mijn compagnon dat aan het doen om... we zijn de database helemaal aan het vullen, zodat er informatie uitkomt, niet alleen welke plant is het, maar is het voor een paard veilig of niet. Dus we zijn dat zijn we nu aan het maken. Dus die werd deze zomer uitgerold. Hoeveel van dit soort initiatieven zien er in Nederland? 0. De app is helemaal nieuw. Dat is helemaal nee, maar nieuw. ik bedoel, EMUS is zich specifiek richt op de voeding van peert in de wei, natuurlijke voeding. Weinig. Het is of gericht op het bodem, kwaliteit van de bodem, of bijvoorbeeld een kwekerij die dan specifiek dingen heeft die ze ook kunnen bestellen voor de paard. Maar echt het determineren van de planten die ze wel of niet voor die paard in die weiland al hebben staan, want daar gaat het om. Het gaat er niet alleen om dat ze van alles gaan binnenhalen en aanplanten, maar het gaat er vooral om gang eens rondlopen en kijk eens wat er allemaal staat. Want zo kwam ik er nu dat er meer dan 100 planten al in mijn weiland stingen, waarvan 90 gewoon eetbaar zijn. Hoeveel lessen er weg moeten halen uit die weidje? Nou ja, weinig. Weinig? Echt heel weinig. Ik dacht, omdat een van mijn paardjes dood was gegaan, dacht ik, alles is giftig. Dus ik ben dat gewoon onderzoeken, omdat ik bang was dat er te veel stingbozen dood aan kosten gaan. En zo kwam ik er eigenlijk in dat het reuze metvalt. En Van wat giftig is. Nee, maar dat is juist niet zo interessant. Want het giftige, daar vind je nog wel dingen over. En daar kwam ik dus ook in. Er is echt een enorme angstcultuur. Want stel je voor ze eten van een plantje en ze vallen dan direct dood neer. Nou, zo is het niet. Maar er zijn er een aantal die springen eruit. Dan heeft het algemeen weten mensen ook een Jacobskruiskruid. Maar zo kwam ik er ook in. Maar dit is voor koeien toch ook heel slecht? Ja, Jacobskruid. Ja. Maar dat is best wel verwonderlijk als ze dan rondriet. Dat ze juist wie veel dat er van blijft staan. Mensen halen het er niet uit. Ja. En dan zeggen ze, de eten ze wel omheen. Oké, prima.
Maar de kind ook die onderhoud doen en zeggen ze er wel meer, maar ik pak hem eruit, zodat het zich niet blijft uitzaaien en dat er ruimte komt voor andere planten. Dus dat is ook een beetje met meer bewustheid met de natuur omgaan. Ik ben zo benieuwd naar de app. Ja, die is kei tof. Hoe lang moeten we er nog op wachten, denk je? Nou, ik hoop niet meer zo heel lang, maar het is een beetje, we hebben hem eigenlijk gaan start klaar, hij is de hele testfase door. Ja, hij moet ook bij Apple in de dingen toegelaten worden en dat is een iets complexere gebeurtenis. Regeltjescensuur. Ja, juist. Dus we kregen zo feedback, dit moet nog even aangepast worden, dit moet nog even, maar we hopen hem eigenlijk binnen nu om mooi te kunnen lanceren.